Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen. Straks gaan we het hebben over 2 festivals in een klein dorp, Eilse. Maar we beginnen met iets heel spectaculairs. Een Limburgse literaire lunch. Welkom Hans, welkom Marjolein. Hans, we beginnen met jou. Als het over literatuur gaat, schakelen we meteen over natuurlijk naar het algemeen beschaafd Nederlands. Ja. Jij bent voorzitter van het Letterkundig Centrum Limburg. Dat klopt. Wat is het Letterkundig Centrum Limburg? Ja, wij zijn een organisatie die bestaat vanaf 1981 inmiddels. En wij houden ons bezig met het overbrengen van passie voor literatuur, Nederlandstalige literatuur in Limburg. En dat doen we onder andere door organisaties zoals literaire salons, onder andere financieel te ondersteunen. Door schoolprojecten te ontwikkelen, door een website erop na te houden, ook een interactieve bijvoorbeeld voor jonge dichters. Wij hebben eigen publicaties, zoals we hebben een paar jaar geleden het Limburgs Literair Lexicon het licht laten zien. We hebben ook publicaties naar aanleiding van zaken die we zelf organiseren. We hebben bijvoorbeeld een keer een symposium gehad over hoe word ik schrijver. Een symposium gehad over fictie en werkelijkheid, het verschil daartussen. Hans, maar schrijver ben je toch? Dat word je niet, hè? Schrijver, dat ben je, ja. Daar zal ook, het is ook een vak. Ja, ik denk, maar je moet wel het talent hebben natuurlijk. Ja, je moet het talent hebben en je moet de weg vinden. Ja. Kijk, we hebben er ooit achterhaald destijds in dit symposium dat er in Nederland 1 miljoen mensen zijn die schrijven. Maar er is maar 1 hartewens die iedere schrijver heeft en dat is er zijn werk op papier te zien verschijnen. Maar dat is natuurlijk niet iedereen gegeven. En daar ging dat symposium destijds over dat soort vragen. We hebben nu weer iets. We hebben vorig jaar in Roermond ook een grote organisatie gehad. Schrijfers, met grote literaire namen. Allemaal Limburgers, Leon van Donschot, Connie Palme. Mensen uit de Emma Kreebolder, mensen uit de literatuur, mensen uit de uitgeverswereld en dergelijke. We hebben nu weer een zaak georganiseerd samen met het Huis voor de Kunsten. En dat is dus de Limburgse Literaire Lunch. En daar zijn we hier voor bij elkaar. Wanneer organiseren we die? Dat doen we meestal om het andere jaar. Het is een grote activiteit. Daar komen veel mensen bij. Wij proberen daarmee het literaire veld bij elkaar te brengen. En die mensen daar kennis, inspiratie, ideeën op te laten doen. Praktische tips voor bibliotheken, voor leesclubleiders, voor uitgevers, lezers. En jullie hebben sprekers? Ja, we hebben sprekers, ja. Zeker. Deze keer is het thema lezers. We zijn van lezen en schrijven, maar het gaat nu over lezers. En we hebben sprekers. Ik kom daar iets over te vertellen. De eerste spreker, die zit hier naast mij. En dat is Marjolein van Herten. We hebben sprekers uit diverse takken van dienst, van sport, zou je kunnen zeggen, die hier een rol spelen. En een van die takken is de wetenschap. Maar laten we het even beperken nu. We hebben 1 spreekster hier aan tafel zitten, Marjolein. Ja. Marjolein, je bent promovendus aan de Open Universiteit. Ja, dat klopt. Dat is natuurlijk al fantastisch. Maar toen ik het onderwerp zag, leesclubs in Nederland, toen dacht ik, bestaan die nog? Ja, die bestaan nog. Er zijn er zelfs heel veel. De schattingen gaan uit dat er zo'n 3.000 tot 5.000 in heel Nederland actief zijn. En de laatste jaren zie je natuurlijk ook leesclubs actief op internet, via Twitter en speciale websites. En wat doen leesclubs? Het lijkt zo voor de hand liggend als je veel leest, maar wat doen ze? Ja, nou, ik heb me echt gericht op leesclubs die fysiek bij elkaar komen. Het zijn groepen, meestal rond de 9 à 10 mensen die samen een boek kiezen dat ze gaan lezen. Iedereen leest dat zelfstandig en tijdens een bijeenkomst, een aantal keer per jaar, gaan ze steeds het nieuwe boek bespreken dat ze hebben gelezen. En sommige mensen doen dat in georganiseerd verband, dus via een bibliotheek. Vaak is er dan ook een professioneel begeleider bij. Maar andere groepen, dat noemen we de wilde leesclubs. De wilde leesclubs? Ja, die doen dat op eigen initiatief. Het zijn vaak groepen vrienden. Zijn het de leukste natuurlijk, de wilde leesclubs. Het klinkt in ieder geval. Je wilde nog niet bij een wilde leesclub. Precies, ja. Zeg maar, bij Limburg moeten we toch wel even een paar vooroordelen wegwerken. Want het lijkt wel alsof er in Limburg minder gelezen wordt dan in de rest van Nederland. Sterker nog, die oostelijke mijnstreek, die wordt altijd een beetje als laaggeletterd weggezet. Zie je dat ook terug bij die leesclubs? Nou, ik persoonlijk niet. Mijn onderzoek heb ik me gericht op leesclubs in heel Nederland.
ik kan geen representatief beeld geven van heel Nederland, omdat ik ben op zoek gegaan naar leesclubs die wilden deelnemen aan mijn onderzoek. En je zet toch ook je eigen netwerk in. Dus ik heb eigenlijk best veel groepen juist uit Limburg gevonden die wilden Kerkraden bijvoorbeeld? Ja, er zijn best veel bibliotheken in Limburg, ook in Zuid-Limburg, die leesclubs faciliteren. Roermond, ja, waar we nu ook. zitten. Venlo, ja. Zeg, en jouw bijdrage gaat die lezing zijn. Wat is de kernboodschap die je daar gaat overbrengen? Nou, dat een leesclub eigenlijk heel veel kan betekenen voor mensen. Kijk, lezen kun je allemaal alleen doen, maar heel veel mensen zoeken toch het op om dat samen met andere gepassioneerde lezers te gaan bespreken en echt meer uit een boek te halen dan je in je eentje zou doen. En veel vrouwen, hè? Weinig mannen. Ja, dat klopt ook. Het zijn vooral vrouwen, maar vrouwen lezen over het algemeen ook meer fictie dan mannen. Mannen lezen vaker non-fictie. Er zijn ook leesclubs die zich richten op non-fictie. Er zijn er onlangs in Zuid-Limburg een aantal opgericht via Decennia. Maar vrouwen lezen meer literatuur dan mannen. Durven ook makkelijker over hun gevoelens praten, denk ik wel. Hè? Ja, wij zijn dat toch een beeld, beetje macho's die niet naar buiten durven. Hans natuurlijk niet, maar ik wel. Ik ben ook zo iemand. Daar ligt natuurlijk ook een verschil, denk ik. Ja, dat is wel het beeld dat bestaat. Dat vrouwen daar ook meer behoefte aan hebben om die boeken samen te bespreken, inderdaad. Ja. Hans, daar zijn nog meer ja, er zijn lezingen? nog meer. Ja, er zijn een viertal lezingen op die literaire lunch. We hebben gezegd, de wereld van de wetenschap wordt door Marjolein vertegenwoordigd. We hebben uit de bibliotheekwereld Gabrielle Gellings. Zij werkt bij de bibliotheek Kerkraden. En de bibliotheekwereld is natuurlijk heel belangrijk voor lezen. En zij is erg bezig met promotie van lezen, met leesbevordering. En zij gaat daar het een en ander over vertellen. We hebben Tessa Koenen, en dat is Tessa de Boer. Die is van Kobo. En dat is een organisatie die zich veel bezighoudt met het zogenaamde e-book. Het elektronisch lezen. Wordt steeds populairder. Dat wordt steeds populairder. Dat is een nieuw verschijnsel. En daar willen we toch ook aandacht aan wijzen. Dat trekt steeds meer lezers. Dus die gaat daar iets over vertellen. En we hebben nog Hanneke Koenen. Zij is eigenaar van de Boekenwurm uit Maastricht. Dat is een boekwinkel voor kinderen. En zij is daar heel erg mee bezig met het bevorderen van lezen voor kinderen. En zij is daar zo mee bezig dat ze daar inmiddels landelijke faam mee heeft verworven. En zij komt ook van alles vertellen over wat zij zoal doet om kinderen aan het lezen te krijgen. Want dat vindt zij, en daar ben ik helemaal met haar eens, heel erg belangrijk. Hans, we hebben nog niet verteld wanneer het precies is, waar het is en hoe laat. Ja, dat is op vrijdag 21 juni. Vanaf 11:15 bent u welkom in de Ursula-kapel. Dat is in Roermond. Prachtige omgeving. Ja. Daar is een gratis lunch om te beginnen. En daarna de lunch. Dan begint het programma. Dus dat zijn dus de mensen die de lezingen houden. Met gelegenheid. En mensen moeten zich aanmelden? Je kunt nog op de website. Je kunt zich aanmelden op de website van het Huis voor de Kunsten Limburg. En ze kunnen dat bij ons ook doen op onze website. Ja, dus HK Limburg. Marjolein, ik heb nog één prangende vraag voor jou eigenlijk. Ik heb zo'n over die leesclubjes. Ja. Zijn het nog allemaal deftige vrouwen die daaraan deelnemen? Een beetje de high society, zou ik maar zeggen, van de maatschappij? Of hoe zit dat? Moet ik even weten. Het zijn inderdaad vooral vrouwen. De gemiddelde leeftijd van de deelnemers aan mijn onderzoek was 65. En 65% van de deelnemers is hoog opgeleid. Dus het is toch... beetje elitair. Ja, een vrij eenzijdig, een beetje gelijkwaardig. Maakt niet uit. We danken jullie dat jullie er hier waren. En dat gaat een geweldig evenement worden. Daar ben ik zeker van. Nogmaals bedankt. Graag gedaan. Dankjewel. Ja, en de zin over die dorpjes in Limburg, dat lukt gewoon alles. Wat je ook aanpakken, het lukt gewoon. En ik heb je twee gelukkige jongens bij me aan tafel. Uit het dorpje Eelse. Elslo, dat is toch al in je zeggen. Ja. Hans en Jo. Ja. Maar je komt niet voor hetzelfde. Het is toch onbegrijpelijk dat je eigenlijk twee provinciale evenementen organiseert in een relatief kort tijdsbestek bij elkaar. En dat eigenlijk allebei successen waren. Hans, de komt namens Koningspop. Jo komt namens Carnaval Mondiaal. Laten we met Koningspop beginnen, Hans. Dat is natuurlijk volgens de muziekkrant Oor het allergezelligste festival van heel Nederland. Dus daar zijn we over uitgesproken. Ja.
Voor de jullie die het eigenlijk nog niet weten, wat is Koningspop nu precies? Een eendaags festival, kleinschalig, laagdrempelig. Dus kunnen we ook van jong tot oud, families, dat willen voor die willen laten kennis maken met veelzijdige popmuziek. En je focust zich ook niet op één soort muziek? Hè? Nee, absoluut niet. Dat zien we wel steeds meer. Hè. Dat festivals eigenlijk een bepaalde genre vertegenwoordigen. Dat doen we bewust niet. Dus het gaat van stevige muziek tot hele rustige muziek en alles wat ertussen zit. Ja. Jo, Carnaval Mondiaal. Het is tijd er weer aan te komen, 1 keer op de 2 jaar. Precies. Er zijn natuurlijk nog een paar jullie die niet weten wat Carnaval Mondiaal nu precies inhoudt. Wat is dat eigenlijk? Carnaval Mondiaal, dat is een spektakel, een groot feest in de oude historische dorpskern van Eilse. Hartstikke gezellig. We laten kijken op wie van manieren er in de ganse wereld feest gevierd wordt. Carnaval feest gevierd wordt. En ja goed, op dit moment al in de hele regio wijdenzij bekend. Maar we proberen er altijd toch weer een geweldig festival van te maken. Maar dan weet ik zeker dat er in de Limburgse hoeskamers al op diverse plekken lui op de kast zitten. En dat zijn natuurlijk lui uit de carnavalswereld, want joh, het valt niet in het seizoen plaats. Carnaval Mondiaal. Nee. De carnavalsvereniging zit er wel achter natuurlijk, achter het festival. Maar we streven er gewoon naar om te laten kijken wie er feest en ook natuurlijk carnaval gevierd wordt. Zowel in Zuid-Amerika, in natuurlijk Europa, maar ook in Afrika en gang zo maar door. Wie gewoon feest gevierd wordt. Betekent ook dat we niet in uniformen of zo rondlopen. De ganse Rijnlandische carnaval, daar laten we weer achterwege. We gaan gewoon gezellig zomerfeest metmaken. En ja, tot er carnavalistische aspecten in rol spelen. Nou ja, dat is natuurlijk logisch. Want die carnavalsclub van Korten die heeft toen geklaard, hè? Dat kan natuurlijk wel eens in de België overkomen, maar ja, dat hebben ze met die Belgen altijd, Wim, dat kent ze vermitkallen. En we zijn een grensgemeente en als die jongens komen, zijn ze ook welkom. En als ze een pak aan hebben, zeggen we dat dat niet moet. Maar ja, als het het geval is en ze dragen bieden de gezelligheid, maar zeker van ons zeker laten komen, hè? Laten komen, gezellig. Iedereen is uitgenodigd. We maken er weer een geweldig evenement van. Hans, nu heb je er altijd de naam. Ja, de muziek is eigenlijk bijzaak door jeugd, zeggen ze wel eens. Maar ik moet dat ergens niet tegenspreken. Want op Koningspop is onder andere Triggerfinger begonnen, zal ik maar zeggen. We zijn nog eigenlijk niet zo bekend worden. We hebben John Watts toch eens in, we hebben de Wailers toch eens in. Wie komt hier aan die groepen in godsnaam? Ja, ik ben blij dat dat zei, want de muziek is niet bijzaak. We hebben veel bands gehad die naar de hand grote namen, de nummers een aantal, hè, noem op. Dat wordt vroeger wel. Het wordt een gezellig festival, er wordt een stevige pot bier gedronken, dat is het trouwens nog. Maar dus is dat toch nu kijken naar de muziek. Voor een breed netwerk, voor kijken in de hele wereld of we leuke dingen kunnen horen die niet overal staan. Dat is een beetje ons motto. Niet een band die al 5 optredens in de buurt deed, dat hoeven we veel niet. We willen echt bands zoeken die... Nummers gaat namen, Hans, die dit jaar staan? Ja, wat ik erg gecharmeerd vind is Andrea Schröder. Dat is een Duitse dame uit Berlijn. Goed, Berlijn is natuurlijk toch een stad waar heel veel gebeurt. Beetje de fabriek van de popmuziek, ja, hè? Onder andere, ja. Dus die cup naar Eilse. Hij heeft trouwens een cover gemaakt van David Bowie, die ook weer onlangs gaat bezig is. Heroes, maar dan Helden op zijn Duits. Dus wat dat betreft daar ben ik erg gelukkig mee. En de naam van de band, wat ik nog gauw zeggen, dan moet ik altijd goed nadenken. Reverend Shine Snake Oil Company. Ik ga dat niet nou zeggen, ik geloof dat op de woord. Ja, 2 Amerikanen, 2 Denen. Een leuke combinatie, een beetje nachtclubmuziek. Ja, gewoon laat ik verrassen, zou ik zeggen. Jazeker, nachtclub voor joh, zoiets zit je nog niet, hè, jong? Nee. We hebben het aan Hans gevraagd. Wie komt hier aan die, wat het zijn vaak groepen die van wie de weg komen, Brazilië en allemaal die blote dames die zich daar naartoe gaan. Wie doet jij die acquisitie? Daarvoor hebben we ook een netwerk voor, zoals wie Hans zei. Er moest natuurlijk in de wereld gaat contacten opbouwen. Het zijn wel allemaal jullie die op doortocht zijn natuurlijk. En dat betekent dat we nu een 17-tal groepen hebben vastliggen ondertussen. We waren ook nog altijd het laatste moment vast te leggen. Het kan zijn op het gebied van muziek, acrobatiek of dans, noem maar op. We hebben ook een parade, die begint om 6 uur op de dag 13 juli. In die parade stellen die groepen zich voor. En door de rand over 8 plaza's, hoe op de muziek, de dans, kortom, die presentatie gedaan wordt. Jo, en wie veel toeschouwers, hoe denken we aan? Nou, we zitten altijd, we hebben tussen de 7.500 en tussen de 12.500 lugen zitten, afhankelijk van het weer. Als het goed weer is, dan is het altijd heel gezellig, hartstikke druk. En als het slecht weer is, zorgen we dat het weer goed weer wordt en ook gezellig blijft. We hebben nog altijd goed weer gehad. Dat klopt. Hans, we gokken hierop. Ja goed, we gokken voorop. We hebben al stevast een 3.500 lu. En daar zijn we heel tevreden met. Dan is de wei goed gevuld. Ik ken nog het bier. Dat morgen ook zakelijk gezien zal het nog wel erg goed zijn. Maar als we die constante factor kunnen vasthouden, dan kunnen we ons festival, wat toch al 31 jaar besteed, kunnen we gewoon blijven voortzetten. Zeg, nu zijn dat 2. We hebben in het begin gezegd
provinciale organisaties zit je erin zit. Help je elkaar ook een beetje of zit je een beetje elkaar als concurrent? Je kunt dat heel eerlijk zeggen, hè? Ja, dat zeg ik ook heel eerlijk, maar concurrent zeker niet. We zijn een week voor de Mondiaal. Ik weet zeker, als bij ons de laatste tonen zijn over de Maas zijn weggegaan, dan gaat de Mondiaal plekken over de borden die veel langs de weg hebben gestaan. Zo hoort dat eigenlijk. Dus zo werd dat ook, ja. Gewoon heb je dan. Ik zal weer aan de bonnenkassa zitten. Ja, Ik dat- van de Jos in Ja, de kijk, bonnenkassa. dat is geweldig. Dat kan je nog aanspreken. Ja. Heb je dan nog een zomerkoningin? Die heb je al onlangs uitgeroepen. Die is hè? uitgeroepen, ja, Milan. Milan. En wat heeft die voor functies, joh? Nou, Milan die representeert eigenlijk het festival, ook van tevoren natuurlijk. Als er activiteiten zijn, dan proberen we toch het aandacht mee te trekken. En ook eigenlijk 2 jaar lang is hij toch het symbool van de Carnaval Mondial. Wat voor het ook een beetje afzetten van normaal voor de mannelijke prins. En nu hebben we ook het voor de dames bij ons in Turp. Dus de mooiste meisjes van de Turp die kennen zomerkoningin weer bij ons in de Turp. En die hebben veerhofdames. Dat geeft ook altijd gelijk natuurlijk Wat mooie gaat jij, impulsen aan het festival. Gewoon nog met in de parade natuurlijk. En bezoeken allemaal die plaza's. En ja, het is toch wel weer, ja, dat is zo'n zomerkoningin achter de verzorgscheur. Vertel me het. Ja, we hebben, Absoluut. tuurlijk. Ja. Hans, hij had het al aangegeven. 13 juli, Carnaval Mondiaal. Ja. Koningspop. 6 juli, weekje de veur. Zwijgske de Veuren. Ja. Nou, zijn er nog dingen wat je van zegt, dat is de Kremmer vergeten te vragen. Wordt je zegt, dat wil ik nog even erbij, dat wil ik nog even vertellen, dan kan het nog. Verrijken natuurlijk ook op de komst van Wim Kremers. Dat dan misschien het festival niet door. Dat Dat, sowieso. dat, Dat En komt groot wel. weer, wat Jo zei. Maar dat goed, brengt altijd goed weer met, want dat straalt Absoluut. dat uit. Hè. Ja, dankjewel voor die complimenten. Hè. Maar ik moet toch zeggen, compliment aan Eerste, want wat er ook in Eerste gebeurt, het heeft altijd kwaliteit. Het heeft ook met die historische banden te maken vaak. Hè. Guus Peters heeft ook weer een belangrijke zaak opgericht. Je hebt zelfs een meidan in Eerste, heb ik gezien. Dat is pas sinds kort eigenlijk. En dat noemen ze dan 2 keer gebeurd. Ook alweer een traditie in Eelse. Het was hartstikke gezellig. Eelse Leid jongens hebben dat goed georganiseerd. Het is weer een ander clubje in de dorp. Dus wat dat betreft, die werken ook van binnen beide organisaties. Kortom, het oudste dorp van West-Europa, dat wetste. We hopen na 26 juni ook te kennen het groenste dorp van Nederland. Maar zeker ook wat dat betreft het gezelligste dorp van Nederland. Dat zal op beide festiviteiten het geval zijn. Fantastisch. Heer, ik wens zich heel veel succes. En Dank u wel. dat gaat er komen. Weer zijn klaar voor vandaag. Donderdag is er weer een Limburgerlijn, maar dan met Wendy Segers. Tot donderdag, tot Limburgerlijn.